Bon, als je al wat architecten weg neemt. Terwijl je binnen hem gaat, al ik hem ooit. Maar hij hoort helemaal niet, ik hem ooit. Waarom kan je bij weg neemt? Met z'n eerie. Pauw zo bij z'n kien. Laat maar z'n glip z'n was z'n heb. Ach, al vijf kan we ook niet. Wel zo'n oornaal op die. Mama was hier zo weer doen. Dat is op Perulia, al even gauw af. Patriarchis თანადგომითა და ლოცვა კურთხევით შექმნილი ფონდი ნატახტარი ეხმარება მზრუნველობა მოკლებულ ბავშვებს აიხდინონ ოცნებები. ყოველი ლიმონადის ყიდვისას 1-3-5 თეთრი გადაირიცხება ფონდ ნატახტარში. იზრუნე მომავალზე.